Well, as an taistal gan the was na herid hashing a janef ishkibehe, hashing a janef gin, hashing kujach a rich a gin knocking and savu. This kujach a bishing a kud a gin aking it falaf gan a reaction, this kujach go a duchen how hadish. Ha jinach a car is a cheeky dinner couple and company. Wel, ha heistale is oprichten nog teruggegaan naartje. Ha de dunne ha kopen dan ho is skillen uren jonsig aan de wat zijn herig. Dus binnen skillen chanachke is schon had schachet van na jinnewach kutjoch. Ha en heistale is dunne havers van naartje. Dus kutjoch she aartje ma kunjachie a haun. Ze dunne voor 4 getuigen het chien aan de ho is wie geuzig mijn herig. Wel ha de kaning der jaarlijkje kutermoch. Ha gani kutermoch is zo'n oordenen, stokken van je kutje vonig en de stalen, is het klakke galig. Ik heb de schachten vu, is klakke galig. Zijn tugen hal hadish, maar rein, jaramerch. Is kutje gevolgend. Ha fieun ha koppet as het heistale. Ik weet de kanen zijn, is beter klakker. Wel, shegalige hashimil die klakker zaptien aan de heel of huis. Is shishen paarskar kulter kujoch as in Nederland. Is haai kutremach gekoom shegalige hakin bio. Is schenke tjekisk en glijnjaking. Is met juist gezaas en is maar graag gezet die stoge. Kukum Senegal bio.